Het eerste beeld, ontzettend gemotiveerde collega's die ontzettend veel kunnen en die ook behoefte hebben aan zich te ontwikkelen, doorontwikkelen. En ja, eigenlijk gewoon een korps wat behoefte heeft aan ontwikkeling. Pero ik ben hier nog niet zo lang, hè, dus ik vind het belangrijk om eerst te luisteren. Ik ben hier nog geen 100 dagen. Dus ik luister vooral naar de collega's. Ik ben met ze in gesprek en ook met de omgeving, de samenleving. En voordat ik überhaupt iets ga vinden, vind ik dat eerst belangrijk om eerst gewoon goed te luisteren. En daarna met elkaar gezamenlijk te kijken naar wat ons te doen staat. Dus ik ben hier niet, Minota Aki, om te vertellen hoe het moet. Het is wel anders, hè, sowieso waar ik vandaan kom, dus in Overijssel, de provincie. Is ontzettend groot. Er wonen meer dan 500.000 mensen. Het korps was natuurlijk ook behoorlijk groot. Maar ja, en er zijn andere vraagstukken. Dit is een land, dit is een andere cultuur. Bienestar die mijn collega lang, het hoop je importante pami. Dus dat is eigenlijk mijn grootste prioriteit. Ik weet niet hoe het er voorheen was gegaan in het korps. Ik weet wel, ik heb een aantal van mijn voorgangers ontmoet. En ik weet zeker dat zij ook echt met de beste intenties gewoon hun werk hebben proberen te doen. Dus ik zie ook dat de collega's behoefte hebben aan een ontwikkeling ook, hoor, wat u zegt. Hè. Dus dat er aan de ene kant behoefte is, maar dat het ook een beetje vastzit. Hè. Ja. Dus ik wil ook met hun gaan kijken wat we kunnen doen met elkaar, gezamenlijk. Ja, ik denk heel erg belangrijk, hè, want ik moet ook het voorbeeld stellen en ik ben ook eindverantwoordelijk, hè, dus ik moet ook de beweging faciliteren. Ik moet ook zorgen dat we die beweging gaan maken. Dus ik denk dat ik in ieder geval een rol heb in het voorbeeld. Pero ik ben gewoon een mens, net als alle collega's. Ik ben niks meer waard dan alle anderen. Alleen ik heb een andere rol. Dus ik luister naar ze en ik probeer gewoon een beweging aan te jagen.